Goedenavond, het is zaterdag 20 februari en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het is ongekend druk bij de Zeeuwse boom- en plantenkwekerijen. Normaal hebben die het in de wintermaanden rustig, maar door corona is het dit jaar heel anders. We zien eigenlijk sinds vorig jaar al, sinds corona uitbrak, dat tuinieren gewoon heel erg populair is geworden. Heel veel mensen die thuis zijn, die in en om het huis aan de slag gaan. Dus we zien eigenlijk zelfs voor een betrekkelijke rustige maand, zien we eigenlijk op het moment gewoon dat er nog heel veel gebeurt. En dat is te merken aan de omzetcijfers. Wij zien op het moment in januari wel bijna dat het misschien wel een verdubbeling is ten opzichte van vorig jaar. Er is heel veel vraag naar planten die privacy geven, dus grote haagplanten, groenblijvende bomen. Maar ook bloeiende vaste planten, planten die insecten en bijen aantrekken. Eigenlijk alles wat duurzaam is, ja, daar is gewoon heel erg veel vraag naar. Fruitbomen ook, om zelf fruit te kweken. Dat zijn echt wel trends, ja. Je merkt dat mensen gewoon minder bestrating in de tuin willen, meer bloeiende planten, gewoon meer groen om zich heen willen hebben. Door de run op groen zijn sommige soorten zelfs niet meer te leveren. Ja, dat zit hem heel erg in grote haagplanten. Die mensen toch kopen om gelijk beschutting te hebben, privacy te hebben. Ja, daar is zoveel vraag naar geweest dat het eigenlijk gewoon overal op is. Elke zaterdag spreken ze af op het strand in Vlissingen. Een groepje fanatieke zwemmers. Afgelopen zomer waren ze op zoek naar een leuke en gezonde hobby in tijden van corona. Door weer en wind. In de zomer is het lekker in de zee. Maar nu je gaat door en je went daaraan. Dus elke week wordt het een paar graden minder. En zo bouw je dat op. En dat heeft een hoop voordelen. Je kan beter tegen kou. Ik word ook niet meer verkouden eigenlijk. En je maakt je weerbaarder. Je immuunsysteem verbetert echt. Ja, daar is held nummer 1. Recht uit de zee, vertel. Zeker, ja. Eerste keer, super koud, maar toch ook heel erg lekker. Ik heb nu gewoon zo'n lekkere kick, super veel energie door mijn lichaam heen. Ja, lekker joh. Gewoon voelen dat je leeft, hoe is dat? Ja. Dat is echt fantastisch. Je gaat erin, dan krijg je een klap van de kou. En dan voel je vanaf binnen de warmte weer door je lichaam gaan. En dan leef je weer. Dat is beter dan wat dan ook. Waarom doe je dit? Om mijn weerstand te verhogen, om sterker te worden mentaal en fysiek. Een jaar of 6 geleden zat ik bijna in een rolstoel door reuma. Ik heb mijn leefstijl aangepast en kan nu wel alles doen wat ik wil. En? Ja, koud, maar wel lekker. Daar doen we het voor. Een mannetje of 20 stond vandaag gewapend met scheppen, emmers en gaas langs de Domburgse weg tussen Domburg en Oostkapelle. Het is een jaarlijks terugkerend fenomeen als het weer wat warmer wordt. Vrijwilligers van de natuurvereniging Walcheren die zich voorbereiden op de paddentrek. De vorst is uit de grond en mooi weer. Je ziet het zelf, het zonnetje gaat schijnen en ze hebben temperaturen van 20 graden. Nou, dat zal hier niet gebeuren. Dat zou meestal weer wat minder aan de kust, maar ja, in ieder geval wel warm genoeg om de padden te laten ontwaken. Toen de natuurvereniging Walcheren 27 jaar geleden begon met het overzetten van de padden, telden zij zo'n 800 dieren. De laatste jaren ligt het aantal onder de 100. Toch is dat volgens de vereniging geen reden om te stoppen met het helpen van de padden. Het blijft altijd de moeite te waard om die beesten te redden. Want eigenlijk is het onze schuld. Wij hebben die weg hier aangelegd. Die beesten die worden doodgereden door onze schuld. Dus hebben we toch een zorgplicht om die beesten veilig de weg over te zetten. In 2 uur tijd trokken de vrijwilligers over een afstand van zo'n 200 meter gaas om de padden tegen te houden en in een emmer te laten vallen. En dat is hard werken in de zware Zeeuwse klei. Ja, het is best wel zwaar werk toch wel. Ja, die kluiten zijn behoorlijk stevig om door te prikken. Ja. Vanaf morgen loopt er iedere ochtend iemand langs de emmers om de padden die erin gevallen zijn veilig aan de andere kant van de weg te zetten. 2 opvallende nieuwe spelers bij voetbalclub Goes volgend seizoen. Finn Murre uit Ierseke en Reza Maipau uit Middelburg. Allebei 17 jaar en nu nog jeugdspeler bij Kloetingen. Maar vanaf komende zomer bij Goes in de 3e divisie. Goes kwam met een goed plan voor mij in de toekomst. Een 2 à 3-jarig plan. En daar ben ik eigenlijk mee ingestemd. En ik zag zeker toekomst hier zo eigenlijk. Goes wat in de 3e divisie, wat een mooi niveau is. En dat ik als 17-jarige mag aansluiten bij het eerste elftal zie ik als een mooie uitdaging. En een investering in mezelf. Murray is keeper, Maipau is verdediger. Leeftijd speelt geen rol, vinden ze bij Goes, want wat goed is, komt snel. Ja, wat dat betreft denken wij dat dat toch wel de 2 talentvolste spelers zijn van Zeeland op die posities, waarop ze ook voor gekomen zijn.
En daarom hebben Murre en Maipau allebei een 2-jarig contract getekend. En misschien is Goes nog wel een opstapje richting het profvoetbal. Ja, ik heb zeker de ambities om prof te worden. Maar voor nu zal ik me eerst focussen op Goes. En ja, want het is natuurlijk wel mijn droom om profvoetballer te worden. En daar zal ik hard voor werken. Ja, natuurlijk wil altijd naar een BVO, maar ik wil eerst gewoon hier laten zien wie ik ben. De mensen weten eigenlijk nog niet eens wie ik ben, om het zo te zeggen. En dan wil je eigenlijk eerst hier laten zien dat je het wel kan, zeg maar. De lenteperiode van de komende week is goed begonnen, want met de zon en de zuidenwind steeg de temperatuur lokaal tot boven de 16 graden. En dat betekent voor de 20 februari in ieder geval een dagrecord. Bij direct aan de waterkant bleef het bij 11 à 12 graden. Maar dat is maar een detail, het blijft minstens tot en met donderdag heel zacht. Wel daalt de temperatuur vannacht tot rond de 8 graden. Want de wind neemt dat af en is vannacht maar zwak tot matig. Ook morgen overdag is er maar een zwakke tot matige wind, windkracht 2 tot 3 en bij de zee af en toe windkracht 4. Het is opnieuw zonnig met wat hoge bewolking. De temperatuur komt naar een graad of 13 aan de waterkant in de wind en naar ongeveer 15 tot 17 graden landinwaarts. Het wordt voorwaar een echte voorjaarsdag. Na het weekend is de maandag ook nog heel zacht met een zwakke tot matige zuid-zuidoostenwind. Daarna is er vaak een zuid- tot zuidwestenwind met ook wat zeewind en koelte kan dan dus iets verder het land opkomen. Maar op veel plaatsen wordt het rond het midden van de week nog 15 of 16 graden. En tot zover. Straks ben ik natuurlijk nog bij u terug met Zeeland de Week, dus graag tot zo en anders nog een fijne avond.